Welkom bij Kikker TV. We gaan het vandaag hebben over vuurwerk en de gevaren ervan. Hallo, we zijn bij Kikker TV. Wat vindt u van vuurwerk? Leuk? Mag u het ook eens zelf aansteken? Nee, nog niet. Ook geen sterretjes? Nee, En wat vind je er leuk aan? dat het zo knattert. Vind je het ook mooi van die vuurpijlen die in de lucht komen? Ja. Nou, ik vind het soms wel een beetje eng. En waarom vindt u het dan zo? Nou, ik schrik van de harde knallen. Oké. Maar ik vind het ook wel mooi. Als het mooie vuurpijlen zijn, dan vind ik het ook wel mooi. Steekt u het zelf ook af? Ja, heb ik vroeger wel gedaan, ja, met mijn kinderen, maar nu doe ik het niet meer. Ik vind het wel leuk. Ja. Als je het zelf mag afsteken voornamelijk. Maar ja, om er naar te kijken is het ook altijd mooi. Dus ja, ik vind het wel leuk. Koop je zelf ook al vuurwerk? Ja, sinds dat ik het mag kopen, dan doe ik het gelijk dus. Ja, dat vond ik wel leuk hoor. Ik hoop niet dat ze de leeftijd naar boven doen, want dan mag ik het weer niet meer. Maar ja, dat is dan mijn probleem hè. Wat vindt u van vuurwerk? Wat ik ervan vind, ja, aan de ene kant vind ik het wel mooi, want het is wel super gevaarlijk. Je kan je vingers kwijtraken, je ogen kwijtraken. Dus je moet wel met volle verstand durven en kunnen afsteken. Nee jongen. Maar steekt u het zelf ook af? Tuurlijk. En wat steekt u dan nog? Ja, niet wat er in Nederland verkoopbaar is, zeg maar. Ik heb liever het harder. En heeft u al zo'n ongeluk gehad? Ja, ik heb mijn schouder verbrand komen. Wij zijn van Kikker TV. Wat vind jij van vuurwerk? Ik vind het hartstikke leuk, want het is heel mooi. Alleen de knallen, dat vind ik niet. Dat is wat minder, maar de rest vind ik allemaal wel heel erg leuk. Ik heb het nog nooit afgestoken. Ik vind het wel heel mooi om naar te kijken en leuk om te luisteren. Die knallen zijn nog best leuk. Maar ik heb nog nooit vuurwerk afgestoken. En we kijken het binnen altijd door het raam. Ik vind het heel erg leuk. Het knalt lekker hard en het ziet er leuk uit. Ik vind het leuk, het knalt lekker en het is gewoon mooi. Ik vind het leuk, mooi en heftig. Ik vind het wel leuk, maar nou, de gevaarlijke dingen zoals dat je misschien je hand ontploft, vind ik dat niet leuk. Ja, ik vind het wel leuk. Ik steek ook zelf af. Alleen de gevaren ervan dat je bijvoorbeeld handen kan kwijtraken of zo, dat is weer niet leuk. Ik vind vuurwerk heel mooi, alleen het is ook heel erg gevaarlijk, dus je moet altijd uitkijken wat je doet. Dus. Steek je het ook zelf af? Ja, ik steek elk jaar zeker wel wat vuurwerk af, maar ik hou vooral van siervuurwerk.